is Dick Jansen Vergalen. Ik ben geboren op Curaçao in 1952. Ze hebben mij gevraagd om voor de tentoonstelling van de Tafelberg, van het Landhuis Bloemhof, een hele mooie tentoonstelling, ik heb net even rondgekeken, een schilderij van de Tafelberg in te brengen. En dit is het schilderij geworden. Het is geschilderd door een bekende Rotterdamse schilder, Giel Hagedorn. Hij leefde van 1911 tot 1988. Is hier in 1937, dus voor de Tweede Wereldoorlog, bij de Shell werkzaam geweest. En ze noemden hem ook de timmerman van verf. Hij werkte daar als timmerman, maar hij was ook als kunstenaar actief. Maakte schilderijen voor Shell-employees die met pensioen gingen, die ze als cadeau kregen. Hij heeft in 1962 is hij weer teruggegaan naar Nederland. Maar hij was heel bekend en er is ook een boek van hem over zijn schilderijen en tekeningen die hij heeft gemaakt. Dit schilderij hebben mijn ouders gekregen toen ze 12,5 jaar getrouwd waren. Dus het is ergens geweest in mei 1955. En vrienden en familie van hun hebben, denk ik, geld bij elkaar gebracht, zodat zij de schilderij konden geven aan hun. En daar waren ze heel blij mee. Wat ik bijzonder vind aan de Tafelberg is de ligging is mooi, Santa Barbara Beach. De vorm natuurlijk, in de loop der jaren is die afgevlakt. Hij was eerst heel vlak, vandaar ook dat de Tafelberg werd genoemd. Is afgevlakt door de bauxietwinning en wordt er nu gebruikt voor de winning van kalksteen voor de bouw van huizen met betonblokken. Ik vind het heel fijn en prettig dat mijn schilderij hier hangt en ik hoop dat veel mensen daar met genoegen naar zullen kijken.